Nou, dit is een voetbaltentoonstelling en, van uw vereniging. En daar worden de voetbals gebracht van de leden waarvan ze denken dat ze de mooiste hebben. Maar dan mag ik even zien welke beker is hammers. Een van beiden. Die heb ik vaker gehad. Dan is deze hier vaker hoor, nou, dan zullen we de zien wat er is. Ik denk dat deze hammers. Oh, prima. Dat had ik zo. Dat is zelf vogels. Ja, Ja? ja, een valk en een gesperkiet. Wat vind je zo leuk aan vogels? Want ik eerst een hoen nemen of een kat. Ja, nou een vogel is alles, want een vogel vleent en een vogel heeft een heel hoor karakter. Ja? Ja, een vogel is altijd blierd en ze ziet er ook altijd blierd uit. Ja, hè? Ja. Van der Wal, ik ga nou de mooiste prijs van de tentoonstelling voor jou. Het Bondskruis. Alsjeblieft. En daar je tussen oor komt erbij, nog hier weer één probleem. Die zebravink die woont net op een stok. Dus we gaan hier van het internet plukken en die gaan we erop zetten. En ik had zo'n idee dat het net een goede kleur is. Nou, net Hulndal. Nee, net Hulndal. Het is een sport van oude man, dat is jammer, maar dat is nog een keer zo. Ik denk dat dat komt omdat als het vogels hasten, sowieso als beesten hasten, maar zeker als vogels hasten, dan mag daar eigenlijk elke dag aandacht aan besteden. En het kost tijd. Hij is toch voldoende tijd om voor die vogels te zwaaien? Ja, ik kan alleen nog skwallen en ik kan drummen, maar ik heb nog tijd om de vogels te doen. Ja, ze ook altijd eten en ik jou ze mee naar genau aandacht en zo. Jawel, hè? Ja. En wat jou is dan voor aandacht? Ja, dan ging ik op die steen en een fluitje en wanneer we vjattels krijgen, eten hun dat die bovenkant dat green gewot. Ja. Ja, dat krijgen hun dan. Nou, dit ben een papegaaiachtige. Ja, want deze snaakt wat grotere snavels dan de normale gesperkieten. Daar zit het verschil in. Ek. Nog meer. Ja, zie ik me wat oorgedrag vind ik, want ik ga ze zelf weghalen. Dus je bent ook volle drokker, dus je maakt ook meer lawaai. Dus ja, het is wel grappig, maar soms is er echt wel een beetje gek van. Dus mij moest ik maar de kaptelefoon op de was doen, want dan zitten ze in de kooi en dan maken ze volle gloed. Ja, hè? Ja. Ja, maar en vindt men het dan wel leuk dat het best naast? Nou ja, wel, maar ze wordt er echt wel zo gek van. Gelukkig ben je toch een heel rustig jonkje, toch? Nou, dat valt echt wel bij mij. We gaan nog een hulp voor de jeugdleden aan. Maar in de een van de tijd, dat is kijk als bij voetballen en zo wat heen. Als ze lief binnen, dan is het er wel. Maar zodra als er oren ding een rol begint te spelen, dan is het oer, hè? Ja. Ja. En wat ben dat toch voor dingen dan? Ja, precies. De lente tussen de benen, zeggen ze nog wel eens.